woensdag ben ik daar voor de eerste keer gaan inspringen. En nu heb je daar een vast contract. Ja. Proficiat. Ja, niet te enthousiast, hè, mama? Delphine, ik gun u alle succes van de wereld. Ik zou alleen graag willen hebben dat uw motieven wat integer waren. Maar mijn motieven die zijn integer. U onmisbaar maken bij de familie? U verrijken, trouwen met Peter. Noemt jij dat integer? Ja, zo gezegd. Woord voor woord. Ja, maar mama, het is ook hoe dat je dat bekijkt, hè? Mij onmisbaar maken bij de familie, dat noem ik de familie helpen. Mij verrijken, dat zijn mijn kansen grijpen. En wat het trouwen met Peter betreft, dat is toch een prima partij voor mij. Heb jij Peter al verteld over uw ziekte? Nee, ik niet. En jij gaat dat ook niet doen. Nou, en lieveke, als je wilt trouwen met Peter, zoals je zelf beweert, dan zult je dat toch moeten doen. En hoe sneller, hoe beter. Mama, moet je niet. Ja, maar ik moet me wel moeien, hè. Ik moet me wel moeien. Ik wil dat je eerlijk bent tegenover hem. Ik wil dat je hem over uw ziekte vertelt. En als jij het niet doet, ja, dan moet ik het wel doen. Oh. En dan nu nog zo'n grote mond? Nee. Oh, nee. Niet doen.